Dat er bledjes vallen binnen we wel wend in de jest. Maar in het Drents-Friese Wold vallen er deze dagen hele bjemmen om. Het liep het misschien wat nuver, maar uiteindelijk pakt dit goed uit van de bos. Ja, dit is allemaal 100 jaar terug aangeplant als een productiebos. Allemaal dennen op een rijtje. We moesten allemaal zo snel mogelijk de lucht in om mooie planken te vormen straks, 100 jaar later. En dat is destijds was het de doelstelling. Nu willen we een natuurlijk bos, gevarieerd bos, aantrekkelijk voor dieren. Veel dieren komen, aantrekkelijk voor mensen. En dat is eigenlijk het verschil wat je ziet. En dat is ook het werk waarom we dat doen. Dus we transformeren het bos langzaam van het productiebos naar het natuurlijk gevarieerd bos. Dus worden de grutte iepenplakken kap met best zwier materiaal. En wat er met die iepenplakken gebeurt, daar giet de natuur zelfs over. Je ziet nu de variatie al. En dat is eigenlijk het toekomstige bos wat daar staat. Jonggrien en orensoorten bjemmen krijgen hier nog meer ronte, liek als deze bjerk. Dit heeft nu de ruimte, er staan wat andere berkjes ook bij, wat kleiner, kun je nou niet zo goed zien, maar die staan er zo naast. Er staat nog een eik achter, dat zijn loofbomen. En daarachter staat nog de rest staat een zomereik. En die willen we eigenlijk wat meer bevoordelen. Ten opzichte van de sparren en de dennen die je om je heen ziet. Hier links, daar hebben we diezelfde... Ja, er zien nog wat dennen terugkomen. En op de grond zie ik ook allemaal jonge bergjes. Dat zijn net van die zaailingen. En die komen dan spontaan weer terug. Dan komt die licht op de bodem. Dus het bos blijft allemaal bos. Het kapte hout wordt verkocht als timmerhout en biobrandstof. De opbrengst wordt weer in de natuur stutsen. En het wordt het nog even, maar uiteindelijk zocht wat er nou keel is, eraan sa uit, liek als dit.